Und das war die Zeit im Jahr, wo wir dann anfangen, unser Hühnerfleisch abzuwaschen und auch wiesen, wo wir dann. Willkommen zu unserem Channel Tschüss ab dem Haus. Wir sind eine Familie von 9. Wir waschen und kochen so viel von uns eten Tschüss ab dem Haus, was es möglich ist. Ich hoffe, Sie können von uns was lernen und auch mitmachen. Möcht ihr eine schöne Zeit haben, das Video den Link zu klicken, was wir von der und tun. Und vergeet nicht, wenn ihr das gleichen, den Subscribe-Button abzudrücken. So, ik wil me dit hier nu uitmerken voor onze kikel. Dat hebben we een paar jaar terug gebeurd. Ik had vandaag een message gekregen dat onze kikel worden, geloof ik, morgen aankomt. Dat ze zo stoffig ben. So, ik wil het alle reinmerken en uitmerken. Kikel gleichen dat de eerste deel zo waren. We hebben dat hier nu alle nog. Aber das ist nicht schon genug. Die wollen unbedingt noch Hetting brauchen. Wir brauchen so eine Balken. Können wir behalten. Und wenn es nötig ist, dann tun wir noch elektrische Herzakjes. Und dann habe ich hier diesen Thermometer, den kann ich mir anstellen, wo warm das hier soll werden worden. So ich werde alle absetzen so. Wenn das hier kalt werden wird, dann werden die Balken umgehen mit den Hetten tun. Und wenn es dann ist warmer wird, dann gehen die uit. Nu hebben we dit hieruit. Hier zo een hebben ze een papier, geschreven papier. En dan deze fototrags. Dan hebben we aan zijn vriend gemerkt met deze droodboven. En dan neem ik zo zoals ik dat alle aan kleven. Dan blijft het foto rennen. En hier hebben we maar nog dat woed aan opzagen. Nu zijn we eruit voor de baby's. So, ich will hier nicht schwimmen, das Futter rein mehr, und wir haben unsere Kikel für die ersten 3 Tage geben. Dort habe ich Garlic, Opel-Erik und Honig. Und ich will das Schnick aufschalen. Und ich will hier bis ein Nadel Ding von mir, ich will bis so stark mehr. Und dann will ich bis einmal am besten von das in den Kikel drin nehmen. Wenn das, also sagt das merken, dass das viel zu stark sind, und dann brauche ich nicht jedes Mal wieder frisch das merken. Wir brauchen das nicht so viel in uns Haus, auch für wenn die Kinder krank sind oder wenn wir krank sind. Und wir brauchen das für unsere Tiere auch, das hilft uns so viel, dass wir lange nicht so viele Krankheiten haben und ein starkes Immunsystem haben. So, nu habe ich diese alle aufgeschaltet und dann werde ich diese durchdrehen und das kleine Bitterchen geben. Das nicht das helfen, dass wenn die erst Krankheiten würden haben, dass die dort würden aufhören können. Entzündung oder alles wird ohne. Und das auch helfen, dass ihr Immunsystem zu stärken. Wenn die nicht eingeschickt sind, ist diese, die werden all eingestrins Uwes all aufgeschickt. Und man ganz kleine Kikel ist nicht so schlimm, wenn die nicht Futter und Futter haben. Aber doch wollen die durstig sein. Und einmal kleine Kikel, die sind neu. So, ich habe das gefunden, dass wenn wir das Futter die ersten 3 Tage geben, und das so halbrig ist, dass wir nicht so viel verlieren dann. So, das Schnick dort habe ich nu alle bij. En nu wordt het Opel-Erik dit zijn, wat de oen dat grummel zich zo aan dat. Wordt dat fijn durchschaut erin. En van dit wordt, dit is een dradelkuffel, ik wil dit vielleicht so bij hoofd. Kijk maar meer laat. Dit even hoofd vallen, ik wil het vielleicht een stuk Feuer oder 5 eetlepel vol zijn. En dat wordt gedaan. Aber dit wordt dat dit ding valt, dit wordt een stuk droog er Feuer gelaufen. Waar we dat Luter ab verdauern und dampfen. Das wird das viel zu stark sein. Und das habe ich jetzt so, wo ich laatst hat schümmig geschlagen und den nicht so sackerig sein und hart worden. Sag mal, ein bisschen golden Lepel voll. Und habe ich das hoffen, dass die Kekelboos ja das Energy kriegen. Wenn die ein bisschen müde sind von Wietreisen, habe ich das hoffen, dass die Boos ja Energy kriegen.
En dat opleer ik dat ook dat immuunsysteem en krankheden dat nog krijgt ze scarlijk, maar dat bij de stopstof zo afheen. So nu wil ik een beetje, ik heb hier met goud warm met water en dan wil ik niet koud en niet heet, maar goud warm. En dan wil ik een beetje zo maken. Het is vielleicht een beetje heet, ik wil hier met maar koud maken. Ik wil wissen dat de haan niet verderven, dat zoveel warm wil ik dat water haan. En deze bietetjes gesnackt, dat wordt hier bij blijven. Dat worden nu bis abeten van Lothar en water. Die zijn fijn genoeg dat het niet bodert, dat dat uit den drinker uitkomt, dat schafft we een fan. Zo, nu wil ik dit ding bis vol water maken. Vol koud water nog evens. En dan wil ik het staan laten. En dan wil ik het Lothar krijg weten waar we dat doen, om dat water eruit maken. So, dit water is nu eruit. Ik weet een vrouw wat er wat opkomt als ik mijn kikel opgekocht het water geven doe. En ik doe niet. Ik heb al lang immer, maar ik doe niet meer. Vanaf dat ik dit ons dit water geven doe ik niet meer. En man wieder so eine große Herden haben, um das so viel Butter abzukehren geben. So, no, ich da den nicht abgekehrt geben, ich da bist lecker in Kron, aber wir wohnen nicht in der Stadt, so du hast nicht Bleach oder alles, was man das Campus lecker in Bar. So, jetzt und so was heute hier heute gemerkt, die wird mir gut nur sein, wie warm das der Bahn ist. Das ist lang nicht warm genug. Als de 65 ben, maar dat zal 90 ben zijn. Dus ik wil met 1000 papier terugnemen in deze laag te merken. En ik wil ook nog een mooie bulb kopen. Du hast eine bulb te weinig ben. En dan wil het erbij warm worden. En hier doe ik in wijzen waar ik dat water toeperen doe. Mijn mic, die schoof je niet. Ik heb het hier alle verteld en ik heb het niet abgeschnackt. So ik wil het hier bloß dan die Lothar napzeigen. Ik doe een beetje, ik doe van ungefähr, niet kruid meten. Dat ik in de drinkers van dort naanjuiten, dat is van schalken, dat de bietetjes overal zijn. Eind is een 3 gloonja de grote, so dat ik dan doe nog meer. En dat andere dat is een 1 gloonja. Doe dan doe nog wendja en dan de toeschrijven. En dan zijn we eruit om de in kikel houden. En dat is allemaal nodig, dat we onze kikeldrinkers zo doen gaan en dat lag, waar dat woed eruit schelen dat. Dat wordt nu dat ziet gaan zijn, waar dat een beetje leeg is, maar dat niet ganz gelijk is dan worden die leeg kwidderen. En dan zijn we eruit om onze kikel hinein. Die shipping die allemaal in zijn boxes, in zijn dozen met leeg erbij. En ik leg die allemaal, wanneer ik die is in den kosten in diesem broeder nando, die alle einzelwees eruit te nemen en die in snoevel en water aan te drukken. Dan even den wat we in de kraak, wo water is, dat dat zien kan. En dan doe ik ook allemaal talen, dat ik kraak weet hoeveel ik te ha. Dus drinken als een klein pasje huur, zou ik waar ook Lothar nog een klein drinken aan, zodat er op beter worden fijn. Mijn zitten, die zijn alle lastig, die ran zich ram, so die komt dat niet kalpfer. Wanneer er kalpfer komt, dan willen die zich alle aan een arktop sammeln, zich proben te warm. Die ran zich hier alle ram, so die zit ganz kwasch. En dat weer in de half kikel, nu waren we de andere half, de andere zijde, en we waren kraak zo, die alle den snoevel en water aan doen, omdat er weten wo water is. En die talen, dat we kraak weten hoeveel we gaan. En deze zit opmotig. En deze handen kan goed water gevangen, dus aan water gewoon nog verzalst drinken. En we gaan op de op dat het een beetje zonneschijn geeft. Dan zijn ze al goed nog motig, want het een beetje dagelijks licht geeft. Wanneer we kleine kikel hebben, ik geloof ik wil best geen dag even zetten en kijken wat smaak die zit. Dat je mij bloos Säuerschein, aber die zit aber nicht grülich lang so Säuerschmack. Aber diese kleine fluffy boltjes, die zit bloß Säuerschmack. Mit diesen Trinken halt ein bisschen Trübbel, die will bis auch drin, aber vielleicht mal an den anderen sehen. Die sehen sich durch mank das Papier alle Sorten, was die schön schmeckt. Die an der anderen Seite, ja, das auch bloß Säuerschein. Ja, es ist vielleicht ein bisschen sein, wir haben noch durchgeschätzelt. Wir sind so meist lecken viel, glaube ich, an jeder Seite. So, nu wil ik deze kleine kikkeltjes hier nog een beetje glans brengen. Dat wordt deze stua.
Je wil niet gleichen dat zeggen. Dat is klams wat ik had gemerkt van buttermilk. En dat gleichen ze bij ons niet zo dan kan de kikel dort. Die doen de boven gaan, maar ik geloof die waren het meest wat iets fijn dat waarschijnlijk als te eten. Dus einer sagt, manken gut, aber man ist nicht noch leer, dat is niet te mank sagen. Der Sepp ist so größer Geschmack, aber der sieht gar so lang Geschmack. Dann fängt er an, ein bisschen weitlaftig zu laufen, wenn der Wurzeln so bosig. Wir haben 105 bestellt und 112 Cent gekommen. Du hast in dort denk als kikkelvorraben en dit als glams. De bruine wat die gemaakt zijn, dat zijn de papier bietekjes wat ik de man gekleefd had. Glams dat de zaad storten. En hier had ik de gesnikt in appelcider vinegar water met honig. En dan nog een beetje meer fooda. En dit zijn nog maar de half. De andere half zijn aan de kant. We doen die niet alle top, dat deze, wanneer ik op een top draaien, dat die niet zo zaad kan. So, dit nächsten Tag, die haben sie sich dort all uitgefunden, die Glams hat als Reich gesagt, was sehr schön. Die sind einfach sehr begierig, wenn ich die Glams bringe. Und da habe ich auch bei ungekackte Eier gegeben. Gleichen die Eier auch sehr, die haben sehr gewaschen, die sind nicht vollwerk aus, die sind nicht mehr so weit in der Rüge. So, wir haben dann hier angefangen, Salz gemerkte Futter zu geben. Hier ist noch ein Kleinfläschchen gekaufte Kichelfutter mank. Aber nicht over dort om vandaag een onnatureren. Is bij spoelen nog een beetje gezond en dan van dan weer wel weer bloß Salz gemerkt te geven. En aan zin had ik nog een drinkje gemerkt wat we ook broken willen. So, we willen vandaag onze Fleischhehna uitmoven. Dat is een lang genoeg daar een kostenband geweest. En hier willen we de naam moven. So, dit is een chicken tractor. Dit wil we dat zijn een hehna tractor. We den ja dran te moven. En we hebben den hier met pools vastgemerkt voor de winter. So, we willen dat hier alle uitmerken. De pools alle uitreten. En den drinkje doen nog een tandje water nog merken. We den engstje opbergen. En dan hebben we onze kikkel hier aan. Ik geloof dat is een opgereden dag voor ons, ook voor jou. Ze alle uitreten. Dat we hier de wellen hebben. Dat we deze hehna tractor kan doen gaan moven. Wo ons dat fehlen dat. Het is nog een beetje schwer. Aber dort sind da und die kleinen Matten, die du wählen, auch halten. Sie fühlen sich so groß, wenn sie was Schweres kann tun. Whoa, that's heavy. Okay, ja, krijgt ze dit goed. En dan heeft So, dit doen we dit met zo'n reden en dan doen we den opheven. Dit noemt zich een chicklift. En wanneer we den vieren willen, dan hebben we den hengbestje opgehoven. Vieren doen we den dan met de hengbed opheven. En wanneer we stoel zijn waar we willen, dan laten we den water af. En doen we daar weer bis water door een knop stoppen en dan laat hij af. Schof zo fijn. So, nu hebben we de drinkerie hier uitmerken. We gebruiken hier een laadjespultje van draad. Dan dit tandje hebben we ons uitgemerkt. Met een kroon aan. En dan den slagstop wat hij doet nappassen dat. So, deze drinken hebben we ons eruit gemerkt met zijn kuffeltjes wat de valschelen doen. En dan vandaar den slag aan de tand. En dan in hier aanschrijven en dan hebben we de water aan en dan dat water en de kuffeltjes aan. We hebben deze drinken zo gemerkt dat we deze eng opschrijven kunnen, maar de schwintje aan kan, bij de kuffeltjes twee gaan, dat we de kunnen aanvoeten ten frisse kuffeltjes ommerken. So, ik geloof dat we het gaan schaffen. We hebben deze 2 jaar gebruikt. Plus dan hebben we deze enger bis ganz te gemerkt, dan hebben we trouble met dat de baan verslijkt, dat we kunnen niet naast. Nee, dat we doen bis wat ondernomen, dat we den hier opmerken kunnen. So, deze hebben een paar lagen gekregen onder het plan over de winter. En nu hebben we dat bis patchen, en dat nog weer 2 jaar. We hebben ons naar al zo'n patch gekocht. En dan zijn we eruit en de kikkel alle uit den kosten eruit. Kan je ja dat zo schijn, man ze kan met helpen, de allemaal alle grepen. En dan waren we er nu niet cheese voor.
So, dat komt een beetje fram verder. Dan moet ik al aan een aard opzamelen. En hier zijn 52 staat nu baan. Dat is een beetje dol voor zo'n chicken tractor dit zo groot is. We hadden nog zo'n chicken tractor. En we waren deze andere, wat we hadden nog eenmaal zo bij 50 stuk. Hier nu ook nog al aan, de andere is nog niet ganz ruim. So, den anderen nicht rein haben, weil wir die half hier uit. Reich ist euch, wo wir uns noch einsam diesen Bühnen, einer würde mal sagen, 35 Stück haben hier bauen. Aber ich glaube, was schaffen. Wir wollen die Domestic nach Fooda geben. Und wenn das Salat das nicht genug ist, dann wollen wir die noch mehr mit Fooda geben, hier zu alle täglich fressen kann. Aber kann ja sein, das wird so gesund ist, wenn der beirrt kann, dass die kann kleben und sich die Kniepers op het zien, dat is de fan voor hehna. En nu nog de andere half. Deze kan maat. Nu een niet huis. Zo, nu hebben we dit hier larig. Nu hebben we dit erin maken en we gaan hem naar stolen klok. En dan hebben we de klokje bij ons aan. En helemaal bij dag is dit als papier, wittekes papier wat we hier bij hebben. En die gaan die door mank gemast. En dat wordt zelfs in het compost geven te mijn garden, waar we allemaal compost. De wittekes papier merkt wie van fooda zaak wat we larig gemerkt hebben en dan schroot we ons dort. En doet de broek wie een papierschrouder. En dan doen we ons die daar schrouden. Die merkt dan te fijne bietetjes. Ik heb een beetje arbeid, maar ik geloof dat als de arbeid wird, dan daar we ons niet Holzspeiner kopen. Dat hebben we allemaal en hebben we dat verbruiken. Nu wil ik je maar wijzen wat dat hier unten jas. Kijk, hebben we deze fijne bietetjes papier, dat wordt van de jas. Dat hoeft met 1000 papier ook. Maar dat is een beetje al gecompliceerd. Dus dat is dan zo'n stuk. Dat is er nog dik. En dat wil je aan die moment kan. Dit is een papierschrouder wat je zo haft geen bleren te gelijk kan. Zodat we kan deze papierlussen handelen. Zo kan je zien dat 1000 papier schoffen maar ook. Maar dat is niet van het dikste 1000 papier. En wanneer van het dikste is, dan moet dat zo abholen. Zo, nu hebben we dat hier uit voor de klok, voor service. Water en soda, daar hebben we de doos met eieren. We hebben zwaar wat deze is, we hebben de hier handdraaien, dan kunnen we de kikel hier uitbroden. En dan willen we nu nog dat andere ruit maken voor een andere chicken tractor. Dat ploen is ook twee, zo ik wil dat patchen en dan willen we dat even. En dan willen we den bezien in andere hand vieren. Wo we den andere hand en dan willen we de half van Jana kikel in deze naam, dat Jana niet ganz so vol is. Zo, gestern service hebben we nu deze beer. 100 tractors, dus we hebben iets voor de aanruid. Nu hebben we de half kikel doorbaan, de half hierbaan. En nu wil ik je allemaal wijzen waar we die moven doen. Zo, dan gaan we een vordertrachtbaan en daar in drinken. En ja, dan blijven het gaan, dat we een tembuta aan de drinken snel, want dat maakt slag. Dus we gaan 10 basjes verschieden waar we die moven doen. Deze half je voor een reden en daar hing dat hem opheven. Eens met de drinkjes en de tempura nadat even rein. Zo ik wil je wijzen waar we die worden weer slapen. Zo, we hebben weer zo, wenn je geen woont, maar we die allemaal vastmerken. We hebben hier zo'n pool eingekillt. En dan met route de voorstrijden, want op den ik wacht dat die stoom blijven. Die zijn leeg genoeg dat die kan met werden. Zo, hierbij hebben we een harteren traag, zodat we de doze baan ook nog voor geven. En dat soort ons hier ook weer de broeken eruit neemt, om weer de baan weer slaan. Zo, dat andere ding wat we broeken doen is de kroons toeschrijven en de slijden losschrijven. Tim dat we die kan weer slapen en dan doen we de tanden waar we die bijholen en waar we ontschrijven en opschrijven en houden het waar voordat dat die drinken kan. Zo, hier daar we best napklein, dan heeft hij op en hier verder waar we best deze hondtrag onderschrijven, dan hebben we den doe opheven en dan zijn we uit en weer slapen. En wanneer we den niet geslapen hebben, dan brengen we die wat fris napklein en dan laten we erop en dan zijn we vorig. Zo, dit heeft een onderzet, daar hebben we napklein aan beide zijden en dan de rera opheven. Daarvan hier dat zijde weer een rera.
En dan heeft de hierheen, dit is een dolly of wat immer. En ik heb den schuiven. En dat zie je met die eigenlijk, zo ik wil met halb schuiven. En de eerste paar Mal, wenn wir den moven down, dann kann die Kikel dort noch nicht, dann gehen die noch nicht so fern mit. Aber die lernen sich dort meistens, dass die fern mit gehen down, wenn wir den moven down. Das muss wir uns mal ein paar Stücke rübergekropen, wenn der dort nicht kann down, aber das ist nicht schwer, die frisch zu greifen. Und das will wieder für die nächste 5 Werk vielleicht wollen, einmal alle Tag ranmoven, dort die alle Tag frische Eier haben, und dann wollen die Leute sind zum Schlachten. Dat is een zaaddrake tijd, dat is een deel arbeid, aber denk ik dat het goed wird das, wenn wir dann fertig Fleisch haben, wir weten, was wir da gefordert haben. Und als het für Tieren so nötig, dass die reine Futter haben, damit die kann gesund sein. So viel gesünder wie die kann abwachsen, so viel gesünder Fleisch haben wir für unsere Familie. Und dort ist auch die ganze Ursache, wenn wir das tun. Das ist eine große Arbeit, aber wir denken einfach, dass das wird, dass wir unsere Familie kann so ein gesundes Fleisch aus Milch versorgen, damit die auch alle kann gesund sein. Und ich weiß, was ich die Frau kommen wird von Fooda wir uns da probieren, was ich habe abgenannt, ob wir uns selbst den Fooda probieren. Ich will in der Description Box, wo ich dort nachschreiben will, wie das tun. Wir tun uns da am besten schrauben, wenn uns das an Schobeln machen, wenn wir das nicht schrauben tun, dann würden die merklich sein, deswegen. So wir tun uns das schrauben und mit Wasser unterprobieren und dann gleichen wir auch so, die Wursten auch so busig. Das würden die Saaswerkchen sein, was die meisten würden nehmen, aber wir gleichen die von 8 bis 9 Werkloten Wursten, dann haben wir noch ein bisschen mehr Fleisch. Wir sehen uns nächstes Mal. Bye!